De politie is bezig met een groot onderzoek. Niemand mag dichtbij komen. Achter een bosje zijn nog net de daken van de boerderij te zien. De boerderij staat vlakbij Ruinerwold in de provincie Drenthe, een paar kilometer buiten het dorp aan een lange weg. De politie werd gebeld door een cafébaas. Een jongen van in de 20 was naar dit café in Ruinerwold gekomen en leek erg verward. Hij zei dat hij hulp nodig had en al lange tijd niet buiten was geweest. Hij gaf al aan dat hij al 9 jaar niet buiten was geweest. Dat is sowieso al vreemd. Normaal als iemand binnenloopt en die zegt dat, dan denk je nou, ik weet het niet. En ja, gewoon geen idee waar hij was, wat hij deed. Dat zag je direct aan hem. Na dit verhaal zijn agenten naar de boerderij gegaan. Ze hebben een man van 58 opgepakt omdat hij niet wilde meewerken aan het onderzoek. Binnenin de boerderij ontdekten ze een afgesloten ruimte. Daar zaten nog 6 personen. Die hebben we uit de woning meegenomen en daar hebben we opvang voor geregeld. Daar moeten we natuurlijk mee praten hoe het met hun is en wat er allemaal is gebeurd. En we gaan ook met de buren gaan we in gesprek. En er zijn collega's van mij die zijn hier ook geweest in de woning en dan doen ze technisch onderzoek. Hè. Dan gaan ze kijken of ze sporen hebben achtergelaten waar een en ander duidelijk uit wordt. En zodoende hopen we eigenlijk dat we over een tijdje weten van waarom ze daar zaten en wat er precies is gebeurd. De groep is ook onderzocht door een dokter en ze zijn naar een vakantiepark gebracht waar ze hulp krijgen.